Wat is nou echt jouw dansmove op festivals? Zo wild mogelijk. Neem je space. Komt ie, hè? Ik ben vandaag op het Encore Festival in Amsterdam. En het gaat hier achter mij helemaal los. Ondanks dat het weer niet helemaal top is. Het feest is los hier. Op de achtergrond hoor je MHD al. Spice treedt hier vandaag op. Nog meer toffe artiesten. We gaan vandaag de dansmoves hier checken. Jij gaat mee. Ik zeg let's go. Zag ik net. Ik doe mijn best. Je moet je gewoon laten gaan. Je weet toch, je moet gewoon de beat volgen. Hoe zijn de dansmoves vandaag op Encore? Ze zijn hard, man. Iedereen gaat lekker. Iedereen doet zijn ding. Well, I've seen better, personally. I don't know about him, but I've seen better. Ja, sommigen kunnen wel dansen, maar sommigen denken ook van blijf maar thuis. Want zeg maar, weet je, je hoeft niet eens goed te kunnen dansen, zolang je maar gewoon echt losgaat. En dat doen mensen sowieso. Gewoon in de regen alles, dus dat is gewoon goed. Doe gewoon je ding. Je weet toch, dans gewoon. Ga gewoon lekker los. Je weet toch? Ik heb wel wat dames los zien gaan. Ja. Dus de dansmoves, geef ze even een cijfer hier op Encore vandaag. Ja, is toch wel een 8+. Ondanks het weer, hoe het een beetje heeft geregend overdag, is het toch wel goed gaan. Tear off me clothes, bust off me pan. Titi, squeeze up me throat, hang on pan me. Titi, balance pan the edge and a queen pan the cocky. Boom pan it up and a shake up me. Batty, gum di gum di gum. Ja, en daar sta ik dan naast de dame die helemaal losging met Spice on stage. Daar stond je dan. Ja, inderdaad, ja. Maar het mooie is, zeg maar, als ik zo naar jou kijk. En ik zou je niet hebben gezien en ik zou je niet kennen, zou ik nooit zeggen, met alle respect, dat jij die moves in je hebt. Nee, klopt. De meeste mensen niet hoor. En dan pas, als ik zeg maar ga dansen, is het van, hè? Wat? Weet je wel? Maar ik vind het juist wel leuk om een soort van, ja, tussen verrassen zeg maar. Dat is wel extra leuk of zo. Kan je al wat laten zien? Wat is nou echt jouw dansmove op Encore? Wat mijn dansmoves zijn, gewoon een beetje vibe. Ja. Oké. Maar de spagaat kwam voorbij, het twerken, alles erop en eraan. De dancemoves van deze dames zijn sowieso on point. Zelfs zo on point dat Spice jou heeft meegevraagd om mee te gaan naar Jamaica. Yes, ja. Ze zijn op het podium en nu heeft ze mijn nummer, dus ik ga het horen. Misschien wel, misschien niet. I want to know about your dance moves. You think you're doing it better in Denmark? Show me something. Well, I'm from Africa, so... Okay, come on, show me some African moves. That's enough. Zo wild mogelijk. Name your space. Name your space. Komt-ie, hè? Nou, op dit moment is het gewoon, je weet toch? Oké. Het is Afrik Jules, toch? Laat even zien. Kan je nog één laatste dansmove laten zien? Het is een beetje verschillend. Het ligt aan de artiest een beetje. Bij MAD bijvoorbeeld, hij heeft die vele moves, weet je? Ik sta hier inmiddels met een hele grote artiest, niemand meer dan MHD. MHD, welkom. Hi, how are you? I'm good. Après deux ans, tu sors un nouvel album, le 19 septembre. Comment il va le procès de finir l'album? Est-ce que tu l'as fini? Ouais, il est fini, on a pris du temps à le finir parce que je tournais un film, il y avait la tournée, mais là c'est bon, là il est terminé, il sort le 19 septembre à 19h19. Est-ce qu'il y a une philosophie derrière l'album ou un sujet important? Ouais, c'est plus que je raconte en fait ce qui s'est passé entre le premier album et le deuxième, ce que j'ai vécu, ça veut dire la tournée, la famille, les femmes, il y a beaucoup de choses que je raconte et tout ça avec... Avec le côté africain, où je suis parti puiser mes connaissances en Afrique, retracer des histoires et
voilà, il y a beaucoup de choses. Tu as beaucoup de featuring sur l'album, comme Steph London et Wizkid. C'est comment de travailler avec vous? C'est le feeling, hein. Ça se passe au feeling. Moi, Steph London, par exemple, j'aimais bien. On l'a envoyé un message à son équipe. Elle a dit OK direct. Donc, c'est-à-dire, on est parti à Londres, on a fait le son. Wizkid, pareil. Wizkid, je l'ai appelé, je trouvais son contact. On a dit, on fait le morceau. Et ça va, c'est deux gros morceaux. On a encore un petit cadeau pour toi. Un disque d'or pour ton album MHD. Yes. Congratulations. Thank you. Ah ouais, c'est fort. Merci beaucoup. Merci. Yeah. Word for your fans. Ouais, merci à tous. Merci à bon, même les Pays-Bas qui m'ont suivi depuis très très longtemps. On arrive avec le deuxième album. Et là, ça va être la Champions League. Welke dansmove kan nou echt niet op een festival? Weet je wat het is? Je moet je gewoon laten gaan. Je weet toch, het maakt niet uit wat niet kan, wat wel kan. Je kan alles doen. Ik kan nu ook gaan jumpen. Ik kan ook top zien. I want you guys to make some noise for Lotto. Je weet toch, het kan er allemaal tof uitzien. Dus het maakt niet uit wat je doet, zolang je het maar doet met gevoel. De vrouw heeft gesproken. Ja, niet echt uit te leggen. Je ziet het meestal wel. Sommigen zijn echt... Beetje offbeat. Ja, dat ik denk van nee. Ga jij maar naar een andere afdeling. No go. Je moet niet hier komen met een hele geo. Je hebt toch hele geografie. Je hebt toch met z'n allen. Nee, man. Dat zijn voor als die meisjes die geen billen hebben, dan bukken. Is geen gezicht, nee. Echt een no. Ik heb mensen op de grond zien liggen. Oh. Je weet toch, dat is echt een no-go. Dingen op de grond doen en zo. Maar wat deed ze dan op de grond? Ik snap het niet. Hoe kan je dansen op de grond? Ze deed gewoon echt die hoe heet die worm of zo. Je weet toch? Op de grond, in de regen. Dan ben je wel echt strijder 2.0, zeg. Als je gaat zakken, maar je kan niet zakken. Hoe ziet dat eruit? Ik weet niet, gewoon zo. Of zo. Stay with the beat. Don't go off beat. You're gonna look stupid in public. You don't wanna do that in the club. Ik zit hier met een hele grote internationale artiest. Hij heeft het hier net helemaal kapot gemaakt. Welkom in Amsterdam. Thank you. You have a lot of fans here in Amsterdam. They went crazy, also in the rain. Usually Amsterdam people don't like rain, so they kind of leave. But yeah, they stayed for you. Yeah, they held it down. Shout out to Team Jacuzzi Amsterdam. Did you expect that, the love here? Yeah, but I didn't know it was gonna be like that though. That was crazy though. It was a good experience too. Like, you know, it's always good to get love in the States, but when you come out here, out of country and stuff like that, and they still show you the same love, it's crazy. So, yeah, about your album. You named it after your old home address. Yes. What's the meaning of that whole kind of story, whole story? Well, 4275, that's where I actually started doing music. So I wanted to always, you know, pay homage to that house and everything around that I grew up around. So 4275 is like everything that made me who I am today. So as it being my debut album, me time to drop my debut, I had to name it 4275, just so everybody can know where I came from. So you have such great collabs also with Trey Songz, with Tory Lanez. Do you have like any artists in your mind that you want to work with in the future? Everybody. It's a lot of artists. Like, I want to work with Erykah Badu, Lauryn Hill, Drake, Future, Wayne. Why Erykah Badu? She got soul. She different. She know a lot. She's like a special type of person, but I love her music. Her music go with her, go her attitude. So what's your next stop? My next stop, I'm Germany. I'm headed to Germany for another festival tomorrow. Yep. I hope that the weather's gonna be better there. But even if it's not, we're gonna rock out like we did today. Yeah. It's all good. That's how we do. Do you have a last word for your fans, for your Dutch fans? You have a lot of fans here? Yeah, to all my fans, I love y'all. I'll be back. I love it out here. I can't wait to come back. I feel so free. En dit was het Encore Festival van 2018. Het regende ontzettend hard, maar ik heb toffe dansmoves gezien. Maar het feest was top. Laat even weten in de comments wat jouw favoriete dansmove is. En vergeet ook geen blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet ook niet op te abonneren. Ik zie je heel snel. I'm out. Ciao.